29 april, 1 dag voor Koninginnedag, staan we hier in Amsterdam Zuidoost, Heesterveld. Naast mij Brian Candelaria. Mijn vraag, wie kent Brian Candelaria niet? Brian is de man, de initiatiefnemer van het project Stop the Violence Tabastawo. Laat niemand je voor de gek houden, hij is initiatiefnemer. Brian, jullie hebben grote plannen. Ja, we gaan het gewoon doen, hè. We gaan het doen vandaag. We beginnen vandaag al bij de Duvel, Café de Duvel, bij Rembrandtsplein. En dan draaien we de hele avond. Er is een mooie lijn qua artiesten daar. Voor vanavond tot het begin om 12 uur s'nachts, tot BAM. En morgen gaan we weer de straat op. Zelfde plek, Rembrandtsplein bij de Duvel, Café de Duvel, hebben we ruimte kunnen krijgen. Samenwerking. En dan gaan we Stop the Violence in Amsterdam eindelijk brengen. En bedoel, je hebt nou je t-shirt aan. Ze zijn op tijd aangekomen, gelukkig. Ja. Ik ben heel blij voor jou. Dank je. Hoe kunnen ze eraan komen? En wat Nou, gaan ze moeten betalen? Nou, we hebben een standje daar en dan gaan we deze t-shirts verkopen, zoals jullie zien. En dat kost maar een tientje. En dat is om te supporten, om de movement Stop the Violence een support te geven, een duwtje in de rug te geven, dat we gewoon verder kunnen gaan. En meer van ons kunnen laten zien hier in Amsterdam. En hopen ook andere steden. Ja, we zijn vorig jaar begonnen. We waren allemaal bij betrokken. In Ja, Rotterdam, dat op klopt. 3 oktober als ik me niet vergis. Ja. Nou is het Amsterdam. Ja. Waar nog meer? Overal waar het kan. Dus als mensen deze initiatief willen hebben in hun buurt, in hun stad. Nou, mijn telefoonnummer ga ik nu niet geven, maar jullie kunnen het via NOS TV vinden. En dan komt het goed, dan komen we. We hebben het gehoord. De initiatiefnemer van het project Stop the Violence. Het moet nu afgelopen zijn. De gemeenschap is het zat. Tabasto, weet zelf.